U bent fractievoorzitter van de VVD in Oldebroek. Wat is het standpunt van de VVD? Nou, de VVD heeft al vanaf het begin af aan zich zorgen gemaakt, juist over dit hele gebeuren. Het is misschien al 3-4 jaar geleden dat wij ons zorgen maakten omtrent de vertegenwoordiging van de gemeente Oldebroek aan de alderstafel. Zeg maar de inspraaktafel waarin eigenlijk alle plannen zijn afgesproken en geregeld. Daar hebben we ons 3-4 jaar geleden al zorgen over gemaakt. En uiteindelijk van het liedje is wat wij toen vonden dat Oldebroek slecht vertegenwoordigd was. Dat is uiteindelijk uitgekomen, want nu uiteindelijk is Oldebroek, Wezep, Noordeinde, Hattemabroek. Ja, daar komen de stijgende vluchten komen juist daar overheen. Dus we hebben ons achteraf gezien terecht heel veel zorgen gemaakt. Alleen te weinig draagvlak gekregen om meerdere daarmee voor onze kar te krijgen. Was u dezelfde mening als PvdA toegedaan? Ja, ik heb me er zelf in verdiept vanaf, denk ik, 2006, 2007. Naar bijeenkomsten geweest, ook naar alderstafelbijeenkomsten. En toen hebben we in Oldebroek inderdaad gevraagd om welke rol wij als Oldebroek daarin gingen vervullen. En dan werden we steeds een beetje weggestuurd van ja, dat doet de regio wel. De burgemeester van Harderwijk, de burgemeester van Nunspeet, de regio Noord-Veluwe. En we hebben heel lang ook gehoord dat het was een economisch voordeel dat de Airport Lelystad er kwam. En dat was eigenlijk een beetje het verhaal van Oldebroek. En ja, nu we jaren verder zijn, staan we er allemaal hetzelfde in het college nu eindelijk ook. Dat het eigenlijk, we zijn niet tegen Airport Lelystad, daar gaat het niet om. Maar die vliegroutes die gepland zijn, boven Wezep met 1800 meter en doorstijgen. Ja, dat is gewoon veel te veel overlast voor onze omgeving. Ik sprak uw wethouder bij de bijeenkomst in Zwolle. En die had het min of meer over een gelopen race. Nou ja, goed. Als de wethouder dat vindt, dan mag hij dat voor zijn eigen rekening nemen. Laat ik het maar zo zeggen. De gemeenteraad uiteindelijk, die gaat er uiteindelijk over. Alleen het vervelende is natuurlijk dat de gemeenteraad wordt vertegenwoordigd juist in die overleggen door het college. En dan is dat natuurlijk heel jammer. En als je daar nu zegt van ja, na zoveel jaren, nu ligt er eindelijk liggen de plannen er. Ja, dan kan je denken van, het ligt er nou eenmaal. Of je kan proberen met z'n allen, we gaan toch alsnog proberen de boel samen voor elkaar te krijgen om toch te zorgen dat de meningen zo ver gebundeld zijn dat we dit hier iets tegen kunnen gaan doen. Want laten we wel wezen, wat Bert-Jan aangeeft, 2005, 2006, 2007, maar ook 4 jaar geleden was er nooit sprake van dat de routes over Oldebroek zouden komen te liggen. Dat was namelijk, en dat is het sneuwe van het hele verhaal, Oldebroek werd vertegenwoordigd door woordvoerders van de regio. Die woordvoerders, burgemeester van Nunspeet en Harderwijk, als je nu kijkt naar de routes, die gaan daar dus niet overheen. En dat vind ik het sneu van het hele verhaal, dat uiteindelijk onze vertegenwoordiging, ja, het is mooi en aardig, maar dat waren de vertegenwoordigers waar nu de gemeente de routes niet liggen. En wij zitten ermee. Nu heb ik ook Jan van der Heden, wethouder in Hattem, gevraagd. En die zei ook dat ze dus een bijeenkomst willen gaan organiseren samen met Oldebroek en met Heerden. Kunt u daar ook al iets over zeggen? Heeft u al daar berichten over gehoord? Nou nee, wij hebben het wel gevraagd om infoavonden eerst samen met Elburg in Oldebroek. Dat was de insteek van het college ook. Ik heb dan Kamerleden gevraagd. Er was wel budget voor infoavonden lokaal, maar er waren geen mensen en er was geen expertise. Dat is wat Sharon Dijksma nu openbaar heeft gezegd. Dat werd me in oktober al gezegd. Dat is natuurlijk ontzettend kwalijk. Je moet als planmakers, als overheid, moet je altijd aan je burgers, aan de belanghebbenden kunnen uitleggen. En moet je altijd ruimte bieden voor participatie. En wij hebben in Oldebroek een motie ingebracht. Voor hoge routes boven Wezep. Dat heeft hij onlangs gedaan, heb ik begrepen. Ja, en daarmee hebben we eigenlijk ook, wat wethouder Westerbroek heeft inderdaad gezegd, ja, het is al een gelopen race. Daar hebben we hem eigenlijk als voltallige gemeenteraad de missie meegegeven. Nou, wij steunen het wel en ga er maar voor. Maar als er een infoavond zou komen met Heerde of Wezep of Elburg, maakt mij niet uit als hij er maar komt. Want mensen moeten gewoon goed geïnformeerd zijn. Je hoort nu heel veel geluiden. Je hoort hier eigenlijk ook heel veel standpunten. De een is helemaal tegen Lelystad of tegen Schiphol. En de meeste in Wezep en Oldebroek gaat het over die routes. Wij zijn niet tegen Lelystad Airport, maar de routes zijn gewoon fout. Dit luchtruim moet herzien worden. De wethouder van Hattem, Jan van der Heren, die had het erover. Ze willen het eerst gaan praten en in ieder geval vragen of dus de luchtroutes hierboven op 10 kilometer herindeeld worden. Ik neem aan dat u dat standpunt ook beeld. Ja, absoluut. Daar gaat het uiteindelijk om. En de reden dat er nu op dit moment in de plannen ligt dat er laag gevlogen wordt. En dat nog eens een keer over een hele lange afstand. Dat komt doordat men eerst onder die luchthoogtes, die vlieghoogtes moet blijven. Als je de herindeling van het luchtruim eerst doet, kunnen de vliegtuigen veel sneller stijgen. Notabene hierover. Zeg maar over Flevoland, dun bevolkt gebied. Zodat op het moment dat ze inderdaad op hoogte zitten, dan pas het oude land bereiken. Dus sneller naar 3 kilometer?
ja, veel sneller. En dat al doen boven Flevoland. Zodat uiteindelijk de bevolkte gebieden, de Veluwe, de rustgebieden, dat die gespaard blijven. Dan zijn de vliegtuigen namelijk al op hoogte.